Wimmy en Frida. Hester en Willem. Jacobien en Yvonne. Nee? Hey Willem. Hey Hester. Frida. En daar gaat Wimmy.
van Jacobien. Sally. Hey. Wunder. Kom eens. Nee, dat leuk? Rijntje. En Uniek. Hoi. Oh. Kiki. En Joeke. En Mathilde. En Joep. Dit vindt hij zo leuk. Doei. Mathilde en ik ben weer even onder het stek zetten. Echt vet leuk werk dit. Maar ja, dan kan Bjarni en Spidey weer even eten. Ze hebben ook een acht, denk ik. Dit is nog heger dan Spidey. Ja, juist in dit hoekje en ik die Spidey had gezien. We zullen zo meteen zien. Hoi. Jij steen van het eerst bij elkaar hoor. Mario en Glendy. En dat is Daisy. En Peach. Hey Peach. Buurman It. Dit is de baan rond opruiming. En ik wil weer aanleiden.
Zo ben we een beetje proberen om het stek te zetten. Maar ik zou krijgt, ik ben weer afleiden. Dus ik zal wel even goed helpen. Hi. Oh, dat is tosken. Dat zie je. Pietie, pietie. Pietie, pietie, pietie. Mooi. Ga ik iets al lezen? Kom hier, ga maar lezen. Dat vind ik wel gezellig. Ga maar lezen. Ja. Oh. Mooi.